Goeiedag beste kijkers en luisteraars van Culturo TV. Regering wil 53 scholen renoveren. Project kost SRD 490 miljoen. De Surinaamse regering heeft ongeveer 490 miljoen nodig voor de renovatie van tientallen scholen. Dat zei minister Dirk Curry van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur vrijdag tijdens een regeringspersconferentie. Volgens de minister zullen 53 scholen onder het renovatieproject vallen. Van 23 scholen is inmiddels een inventarisatie gemaakt, waardoor de kosten voor de renovatie van die gebouwen al bekend zijn. Voor de overige scholen is een schatting gemaakt. Het totaalproject zal de SRD 490 miljoen kosten, aldus Curry. President Jennifer Simons maakte tijdens dezelfde persconferentie bekend dat de regering financiële middelen heeft vrijgemaakt uit leningen die bedoeld zijn voor specifieke projecten.